en onze hulp. Ik zeg het weer in mijn eigen woorden, ja. Laat maar komen. Nou, ik denk dat er weinigen zullen zijn die heel kritisch zijn over het feit dat ze in een noodsituatie, toen de mensen daar aan de grens stonden, geïmproviseerd heeft. En gezegd van, we moeten naar oplossingen zoeken. We kunnen niet tienduizenden mensen maar in een niemandsland laten verkommeren. Maar dat ze vervolgens uit die improvisatie een principe heeft gemaakt. En zo hardnekkig zich eigenlijk afzet tegenover alle kritiek. Mm-hmm. En met een soort van roekeloosheid, die een beetje doet denken aan de Brexit, wat mij betreft. Zover je doet een keuze en je denkt niet echt na zoals Cameron over die gemaakt heeft. Ja, je denkt niet echt na over de verrijkende gevolgen die dat kan hebben. En datzelfde gevoel heb ik bij het vluchtelingenbeleid van Angela Merkel. Ze heeft gewoon niet goed nagedacht wat de opgave voor een land als Duitsland is om meer dan 1 miljoen vluchtelingen in een jaar op de arbeidsmarkt te integreren, culturele verschillen die er zijn te overbruggen. Nou, en daar zit natuurlijk die Duitse samenleving nu tegen deze geweldige opgave aan te kijken. En het wantrouwen ten opzichte van die keuze is wel gegroeid. Ja, en Merkel kenden we tot die tijd als iemand van kleine stapjes, van vooral heel lang nadenken voor je iets doet, van pragmatisch, van niet emotioneel. Hoe verklaar je dan dat ze van deze misschien impulsieve beslissing dat ze daar zo'n moreel principe van gemaakt heeft, waarvan ze ook nu ze zelf toegeeft, deze verkiezingsuitslag is een signaal als het gaat om mijn politiek, waarvan ze ook nu niet terug wil komen? Ja, sommigen brengen het in verband met haar protestantse achtergrond. Zoals we weten, niet het meest flexibele soort mensen die als ze eenmaal een principe omarmd hebben, daar zich aan vastklampen. Anderen relateren het aan het oorlogsverleden van Duitsland. En zeker toen die aanslagen plaatsvonden op asielzoekerscentra, wilde Merkel, denk ik, heel duidelijk laten zien van Duitsland is veranderd. Er is een ander Duitsland, staat nu op. Mm. Maar het heeft in ieder geval heel veel met die geschiedenis van Duitsland te maken, denk ik. Het gebaar willen maken naar Europa toe. Maar niet denken van hoe wordt daar in Oostenrijk over gedacht, in Hongarije, in Frankrijk, in Nederland. Dus het klassieke uitgangspunt van de Duitse naoorlogse politiek. We moeten nooit alleen komen staan. Altijd goed nadenken hoe onze 9 buurlanden over dit soort vragen nadenken. Dat heeft ze toen wel uit het oog verloren. Ja. En sindsdien heeft ze zich daarin vastgebeten. En waarom heeft ze dat gedaan? En wat staat haar nog te doen het komende jaar? Want zij weet dit natuurlijk ook, dat ze in die positie terecht is gekomen. Ze heeft volgend najaar die verkiezingen. Ik zag van de week ook een andere door ons gewaardeerde Duitsland-analist, Hanko Jurgens, in Nieuwsuur, die zei, ja, het is ook een beetje retoriek van haar, want in de praktijk zijn er al best veel maatregelen genomen, is het beleid best verscherpt. Dus dat weer schaffen, is al. Ze heeft natuurlijk geluk, mag je het misschien niet noemen, maar ze heeft in ieder geval natuurlijk enorm veel baat gehad bij het sluiten van die Balkanroute. Door de veel gecritiseerde Oostenrijkse premier, door de Hongaarse premier. Dus de aantallen mensen die komen zijn enorm gedaald, ook in Nederland. Er is nog geen kwart van wat er verwacht werd zal komen in 2016. En door de dus dat creëert natuurlijk ruimte om na te denken over hoe de integratie plaats moet vinden. Maar dit is een lange termijn vraag. Ik bedoel, alleen als je even naar de arbeidsmarkt kijkt. De verwachting was, en daarom heb ik ook altijd het humanitaire motief een klein beetje gewantrouwd. Want er speelde al doorheen, we hebben deze mensen ook allemaal op de arbeidsmarkt nodig. In een vergrijzend Duitsland. Onze bevolking krimpt en we hebben veel jeugd nodig. Laat maar komen. Ze speelde ook altijd een slecht begrepen eigenbelang. Vooral dat industriële Duitsland, hè? Ja. Nou, als je nu kijkt, er worden nu dus een jaar later allemaal onderzoek gedaan naar wat zijn de kwalificaties die de vluchtelingen met zich meebrengen. Hoe kunnen die aan het werk komen in Duitsland? Groot rapport van de Duitse industrie, zag ik. Waarin een dringend beroep wordt gedaan op Merkel om vooral door te gaan met het werven van gekwalificeerde arbeidskracht. Mm. Helemaal los van deze vluchtelingenstroom. Mm. Omdat onder die vluchtelingen maar heel weinig mensen zijn die inzetbaar zijn in de Duitse industrie. Omdat die komen uit landen zonder veel industriële traditie. Wel in de gezondheidszorg ziet men kansen en op een aantal andere terreinen. Maar dat wordt dus een enorm ingewikkelde opgave. In een land als Nederland blijkt uit alle onderzoek 1 op de 3 vluchtelingen, mensen die ook al langer in Nederland zijn, komt aan het werk. Ik denk dat Duitsland, als ze erin slagen om 40% van de vluchtelingen die zijn gekomen aan het werk te krijgen in de komende 5 jaar, al blij mogen zijn. Dus dat wordt een enorme integratieopgave die Merkel in haar humanitaire gebaar of in een slecht begrepen eigenbelang, het liep een beetje door elkaar,
volledig heeft onderschat. Ja. En zo kan je dus een samenleving niet opzadelen met een groot maatschappelijk probleem. Ja. Dus ik denk dat ze daar toch door achtervolgd zal blijven, ook in het komend jaar. Ja, goed. Merkel geïsoleerd in eigen land. Duitsland geïsoleerd in Europa. Daardoor laten we naar Frankrijk gaan. Daar gaat volgend jaar voorjaar al het verkiezingscircus los. Campagnes zijn begonnen. President Hollande zal donderdag een grote toespraak geven. Met zijn politieke visie op de Franse democratie. En hoe het verder moet met de republiek. Heeft dat nog zin of is het fini François? Nou, kijk, het heeft altijd zin, want je moet natuurlijk doorvechten tot het laatste moment. En Hollande is wel een enorme taaie schoenzool. Dat is echt iemand die voortdurend onderschat is. En ook in zijn eigen partij. Maar hij staat er natuurlijk slecht voor, dat is geen geheim. Wat mij opvalt in het spreken van Hollande, naar aanleiding van de aanslagen, is een enorm, alleen maar een repressief discours. Dus alleen maar nadruk op veiligheidsmaatregelen. En dat moet natuurlijk voor een deel ook. Maar hij heeft zo ontzettend weinig te bieden aan een visie die Frankrijk over deze verdeeldheid heen bijeen zou kunnen brengen. En ik was niet heel lang geleden in Lyon, het vorig najaar, in een moskee ook op bezoek. En je ziet ook in die moslimgemeenschappen in Frankrijk ook de mensen die gewoon als Fransman of Fransvrouw willen leven. Dat die weinig steun ondervinden en weinig het gevoel hebben, deze president staat ook voor ons te spreken. Nee. Nou, dat in de context die enorme onzekerheid over wat Frankrijk eigenlijk is, wat het Franse republikeinse ideaal nog betekent, die culturele verwarring zou je kunnen zeggen, in de context van een langdurige economische malaise, Frankrijk slaagt er maar niet in om zichzelf een beetje te hervormen, heeft enorm aan economische betekenis ten opzichte van Duitsland ingeboet. Nou, die twee elementen samen, dus die verwarring over de Franse identiteit, slecht economisch tij, nou, dat maakt het wel een Frankrijk eigenlijk tot de zwakste schakel op dit moment in Europa. Ja, en daar komt dan bij, als je nu kijkt hoe die campagnes zich aan het ontwikkelen zijn, dat de belangrijkste spelers vermoedelijk volgend jaar in de presidentsverkiezingen, namelijk Le Pen van het Front National en de rechtspartij van Sarkozy met twee kandidaten, Sarkozy en Juppé, die buitelen over elkaar heen met rechtse maatregelen. Met name Sarkozy en Le Pen. Le Pen klaagt zelfs wat Sarkozy voorstelt, namelijk het erfelijk maken van het Franse staatsburgerschap. Dus het niet koppelen aan de geboortegrond, maar aan de geboortegrond van je ouders. Dat tegen de grondwet is. Ze wordt rechts ingehaald. Ja, en in ieder geval, ik heb ook een beetje gekeken. Sarkozy heeft een boek gepubliceerd. Nu doen Franse presidentskandidaten dat in grote aantallen boeken publiceren. Maar Sarkozy met stellingen over dat migranten de plicht hebben niet om te integreren, maar om volledig te assimileren. Het zijn natuurlijk allemaal enorme retorische stellingen die worden betrokken. Maar ook wel voorstellen die inderdaad gewoon schuren tegen de grondwet of misschien wel een strijd zijn met de grondwet. Maar ook Hollande zelf, laten we dat niet vergeten, had dus in zijn toespraken na die aanslagen toch met zijn voorstel om bijvoorbeeld mensen met een dubbele nationaliteit om nationaliteit in te trekken. Hmm. Dat soort voorstellen die het dan allemaal niet hebben gehaald vanwege verdeeldheid in zijn eigen partij. Maar je ziet wel de angst natuurlijk voor het Front National, maar daarboven ook een gevoel dat je krijgt als je in Frankrijk bent, een getraumatiseerde samenleving. Er is ook nogal wat gebeurd natuurlijk. Ja. Als je ziet Nederland na de moord op Theo van Gogh, toch heeft een enorme impact gehad. Maar nu even Frankrijk. 3 grote aanslagen in 1,5 jaar tijd. Of in 1 jaar tijd eigenlijk. Dus ja, als je dat even tussen door laat dringen, hoe moeilijk het is, ook voor Hollande, maar ook voor al die andere politici, om die tegenstellingen en dat gevoel van malaise te overwinnen. Ik maak me daar een geweldige zorgen over. Ik denk dat Frankrijk echt het land is wat ook uitgekozen wordt door het jihadisme, omdat men voelt dat dat op dit moment echt de zwakste schakel in de Europese eenwording is. Ja. Goed, laten we dat dan naar het Europese niveau tillen. Ik had het over de Frans-Duitse as, altijd de motor van Europa geweest. En nu, met het verdwijnen van het Verenigd Koninkrijk, opnieuw de motor van Europa. Maar een as die aan twee kanten dus eigenlijk loshangt. Ja, dat denk ik wel. Want op het moment dat Duitsland de grenzen opendeed vorig jaar, was Frankrijk druk bezig ze te sluiten. Nou, dat vond ik wel een geweldig symbool voor het feit dat deze landen, lijkt wel of ze in een verschillende tijdzone leven.
En helemaal langs elkaar. Een hele andere collectieve mentaliteit op dit moment in beide landen. Ook de politici reageren heel anders op de situatie. Nou, je ziet natuurlijk onder invloed van de Brexit dat men toch probeert die Frans-Duitse samenwerking weer opnieuw leven in te blazen. Maar ik voorspel dat dat de komende maanden of komend jaar weinig gaat opleveren. Omdat natuurlijk in beide landen eigenlijk een verloren jaar wordt. Gedomineerd door verkiezingen met politici die duidelijk verzwakt zijn, niet in staat zullen blijken, nog Hollande, nog Merkel, om beslissende veranderingen in de Europese Unie te initiëren. Hmm. In een Europese Unie die natuurlijk zeer verdeeld is. En wat is dan de spankracht van die Europese Unie? Of het uithoudingsvermogen, of het geduld, zal ik maar zeggen. En in een Brussel waar, als ik het even oneerbiedig zeg, de kippen toch al allemaal alle kanten op vliegen. Nou ja, ik kan me herinneren, dat was 2 jaar geleden op een internationale conferentie. Nu hoorde ik een eurocommissaris zeggen, naar aanleiding van de Europese verkiezingen van 2014, 30% op populistische partijen, ja, van links en rechts. En while 30% makes the noise, 70% continues to make the laws. Hè. 30% staat ermee te schreeuwen. Maar de andere 70% gaat gewoon rustig door met het opbouwen van de Europese Unie en de wetten te maken. En toen dacht ik al, maar hoe weten we eigenlijk zo zeker dat die 30% altijd een minderheid zal blijven? We hebben natuurlijk de Oostenrijkse presidentsverkiezing. Ja, ja. Weet je, want ik kan me herinneren, 20 jaar geleden zei iedereen, ach, die partijen komen niet boven de 15-20% uit. Je hebt altijd 1 op de 5 kiezers die ontevreden zijn. Nu is het 30%, maar in Oostenrijk hebben we de presidentsverkiezingen gezien. We hebben de Brexit gezien, wat toch wel een geweldig symbool is natuurlijk voor dat een minderheid een meerderheid kan worden. Dat 53% namelijk, ja. Mij zegt helemaal niets dat in andere landen dat niet ook kan gebeuren. Nou, de Europese Unie op dit moment, denk ik, mist het leiderschap, mist vooral een aantal landen wat het geheel vooruit kan trekken. Dat is onmiskenbaar. Ja. Dat is dus een hele sombere conclusie. Nou, op korte termijn wel. En waar zit op de lange termijn ik denk dat het optimisme? Dus je ziet voorstellen. Is dat al te sterk uitgedrukt? Kijk, er zijn mensen die zeggen, we hebben een kleiner Europa nodig. Het gaat nooit met die 28 of nu straks 27. Of een soort kern-Europa verschillende verbanden eromheen. Nou, ik denk dat eigenlijk dus een slecht beginpunt is, om 2 redenen. In de eerste plaats moeten we de vraag stellen, hoe ver willen we integreren? Ook als een land als Nederland. Stel dat we in een kleiner Europa zouden zitten met Frankrijk en Duitsland. In welke mate willen wij nog verder integreren? Willen we echt bijvoorbeeld een gemeenschappelijk veiligheidsbeleid? Ik denk dat het nodig is in Europa. Maar willen landen dat werkelijk? Dat is de eerste reden waarom zo'n klein Europa voor dezelfde vraag zou komen te staan. Mm-hmm. Wat is nou eigenlijk het politieke doel van Europa? En de tweede kwestie is natuurlijk, worden wij er veiliger op het moment dat je eigenlijk Zuid-Europa min of meer aan zichzelf overlaat, Oost-Europa. Je kunt zeggen dat zijn de landen waar de onveiligheid op dit moment zich het sterkste aandient. En eigenlijk als je die landen aan zichzelf overlaat, haal je de zone van instabiliteit misschien wel dichter naar je toe. Okay, dus ik denk dat we alle kansen moeten grijpen.